festival, niet alleen voor, maar ook door kinderen. Dat is Big Bang. Het festival streek vandaag neer in de Singel in Antwerpen. En ondanks het mooie weer kozen de kinderen hier dus voor een dagje binnenblijven. En Kevin Major zag dat ze gelijk hadden. Geen of toch niet alleen Mozart en Beethoven hier vanmiddag. En ook geen hitparadesongs. Big Bang wil kinderen meespelenderwijs tonen dat er zoveel meer muzikaals bestaat. Gepuurd uit pompoenen en stokken bijvoorbeeld. We gaan op kamp muziek maken op kamp. En al onze echte instrument maken. En van takken en al, bijvoorbeeld daar, kunnen we op de grond slaan. Zeer gezellig, hè? Ja. Ja, want dat is superleuk om met andere kinderen. Ja. Morgen trekt het festival naar Brussel, volgende week naar Gent. Maar ook in andere landen wordt Big Bang georganiseerd. Het is begonnen 20 jaar geleden in Gent. En er zijn veel organisatoren komen kijken, ook buitenlandse programmatoren. Het wordt erg laat nu. En die waren heel enthousiast over het concept. En ze hebben ons uitgenodigd om het ook daar bij hen te organiseren. Dus